Het is no zeker. Het bist dat dit weekend sjoen is in Noordoost-Friesland is een wolf. Dat bevestigt het wolvenexpert Glenn Lelyveld. Ex-kippenboer Jelle Broos uit Moenijn zeggen mijn eigen egen. We dienen nu rond op Sneunemoorn bij de Skiepdel en toen kwamen we vanaf Bartel heen richting Aartsjerk en op een dan zijn we in een land de wolven. Dat is hem. Dat wie wel even schrikken, maar en vervolgens doekte er een grote sleer heen en dat wie meeste net, dat wie hem. De skippenboer had tussen de 800 en 1000 skiep verspreid oer heel Trienwouden. Hier zegt de wolf zelfs, maar bloot nuchter. Maatregels nemen, daar begint het net aan. De skiën rennen overal en dat is onbegonnen werk om dat daar te vreden. Ik heb winterdagen al die skiën bij melkveehouders die hun ski op stal hebben en ieders de restanten van een gas nog op. Nou ja, en dan heb ik wel beschikking tot wel honderden hectares. Nou ja, hoe zul je er het 60 redden omheen zetten, maar dan weet ik niet hoeveel personeel ik heb, maar. Dus dan is voor mij de ladder wel dat maar. Waar daarin Shin wolactie ondernemen wil, is liberaal Noord-Est Friesland. Nou, omdat het nou ook echt in onze gemeente onder het jacht kwam. Dat de wolf echt spot is. En we zijn dat we wel, nou willen we echt onze stempel direct op drukken dat we het er net mee inspinnen. We beginnen dus waarschijnlijk mijn emotie komen en daar roepen we echt in op om nou echt in actie te komen. En we hopen natuurlijk dat de protopartijen en uit onze gemeente ons daarmee zullen steunen. Zodat er echt door middel van die motie dat het ook echt onder het jacht komt, nogmaals, bij de provincie en gewoon landelijk, zodat ze uiteindelijk daar het beleid erop aanpassen kunnen dat er echt maatregelen genomen worden in de wolf. Ik heb bijvoorbeeld zelf een hinder en wie had dus ook skiën. En het is gewoon van zulke beesten heel gevaarlijk om dan boetend erin. En al doe je ze 's nachts binnen, hoe dijk in de omval gebeuren. En dat is gewoon emotioneel vreselijk, maar het is echt het financiële gevolgen voor de ondernemers. En dat vinden we wel echt heel erg. Ik hoop dat het trol ook, dat het een trekker is die zo steeds een keer wel 50 kilometer al is op een dag. Dat er inmiddels wel een mooi eindje verder is.